In deze video ga ik jou vertellen hoe je aan gratis V-Bucks kan komen in chapter 3. Maar voordat we gaan beginnen wil ik eerst even een hele dikke shout-out doen naar Wesley. Hij heeft namelijk de Mogulmaster gekocht met de Sporter Creator Code teveelgevraagd. #ad. Dus even een hele dikke shout-out naar jou. Ja, in deze video ga ik jullie dus vertellen hoe je gratis V-Bucks kan komen in chapter 3. Maar eerst heb ik nog een verrassing voor jullie. Namelijk, ik ga 3 keer 10 euro P-Safe kaarten weggeven in deze video. Dus blijf kijken. Ik ga jullie nu nog niet vertellen hoe je die kan winnen. Ik ga dus aan 3 verschillende mensen 10 euro P-Safe weggeven. En met die P-Safe kaarten kan je natuurlijk ook V-Bucks kopen. Maar dat ga ik dus later in deze video bekendmaken hoe je dat kan winnen. Laten we met het eerste ding beginnen. Dat is namelijk de Battle Pass. Dit is by far de makkelijkste manier om aan gratis V-Bucks te komen. Als je dus geen Battle Pass hebt gekocht of hebt gekregen via de Crew Pack, dan kan je alsnog 300 gratis V-Bucks krijgen ieder seizoen. Tenminste, het kan zijn dat ze het volgende seizoen gaan aanpassen, maar dit seizoen kan je er in ieder geval 300 gratis unlocken. Maar als je op een of andere manier de Battle Pass hebt gekregen, dan kan je 1500 V-Bucks krijgen. Maar dat is natuurlijk niet helemaal gratis, want om de Battle Pass te krijgen, moet je die of gegift gekregen hebben, of je moet hem hebben gekocht, of je moet hem via de Crew Pack hebben gekregen, of via Fortnite Crew. Dus in principe is het 300 gratis V-Bucks en anders 1500 als je de Battle Pass hebt. Dan het volgende is Save the World. Dit is een van de makkelijkste manieren om ook aan gratis V-Bucks te komen. Nou is er een beetje verwarring tussen wanneer krijg je sommige V-Bucks, want volgens sommige krijg je dat pas bij de Founders Edition. Ik heb de Founders Edition, dus ik heb het gecheckt en ik krijg deze V-Bucks gratis. Maar de Founders Edition kan je niet gratis krijgen. Dus voor zover ik weet niet. Alhoewel, er is ook een tijd geweest dat je Save the World gratis kon krijgen. Volgens mij kan je dat zelfs nu. In ieder geval, als je Save the World hebt, dan kan je gratis V-Bucks krijgen. Hoeveel, dat ligt er een beetje aan welke editie. Maar in ieder geval, als je dus dezelfde editie hebt als ik, de Founders Edition, dan kan je bij de Daily Rewards, bijvoorbeeld bij dag 28, zoals op deze screenshot, 300 V-Bucks krijgen. En in totaal kan ik maar liefst 10.000 gratis V-Bucks krijgen per jaar. Dus ieder jaar, als ik iedere dag moet ik dan wel inloggen, want anders krijg ik dat natuurlijk niet. Als ik iedere dag gewoon even die Daily Rewards haal, dan kan ik 10.000 V-Bucks gratis krijgen. Dat is echt heel erg veel. Dat heeft een waarde van 50 euro of zo. Ik weet het niet precies. Het is in ieder geval veel waard. Dan het volgende is Quests bij Save the World. Daar kan je kleine hoeveelheden krijgen. Zo'n 50 of 20 of 100. Dat zijn een beetje de aantallen waar je aan moet denken. Die kan je krijgen als je normale quests doet of daily quests. En de storyline, de main storyline quest, daar kan je ook V-Bucks krijgen, maar ook die zijn niet mega veel. Maar dit zijn dus de gratis, of de manieren hoe je op Save the World het kan krijgen. Dan is er nog eentje. Deze heeft niet per se wat met V-Bucks te maken, maar ik wil hem toch even tussendoor gooien. Dat is namelijk een $10 coupon die je op dit moment kan claimen. Ik weet niet zeker of Matthijs het al behandeld heeft in zijn video of in zijn ochtendvideo, maar ik wil hem toch nog even laten zien aan jullie. Namelijk als je Epic Games Launcher opstart, dan zie je daar rechts een zo'n coupon dingetje. Je ziet het in de video, daar kan je op klikken. Daar kan je dus bij minimaal 15 euro, besteding van $15 moet ik zeggen, kan je dus die 10 euro inwisselen. Dus stel je vindt een game, geen Fortnite game, maar gewoon een game van 15 euro of hoger, dan kan je 10 euro eraf halen met deze gratis coupon die tot 6 januari te gebruiken is. Maar even een klein dingetje. Als je iets koopt, gebruik dan in ieder geval een Sporter Creator Code, want dan kan je ook doen voor verschillende games. Zolang het maar in de Epic Games Launcher is. En dan mag je dus onze Sporter Creator Code teveelgevraagd gebruiken. #ad. En als je dat doet, stuur een bewijsje op naar onze Instagram. Maar in ieder geval, $10 couponcode kan je gratis krijgen. Kan je alleen geen V-Bucks meer kopen. Dat is het enige grote nadeel. Maar het kan je wel geld besparen waar je dan vervolgens weer V-Bucks mee kan kopen. Dat is wel vet. Dan het laatste ding. Voordat ik naar het laatste ding overga, wil ik eerst eventjes laten weten hoe je dus mee kan doen aan de giveaway. Nogmaals, 3 keer gaan we dus die PSAFE kaart weggeven. Dus 3 verschillende PSAFE kaarten, 3 verschillende mensen. Wat je daarvoor moet doen is heel erg simpel. Je moet sowieso eventjes een like achterlaten op deze video. Dat zou ik super tof vinden. Daarna ga je naar onze Instagram, @teveelgevraagd. Die moet je even volgen. En als je dat hebt gedaan, stuur dan jouw Instagram-naam in de reacties hieronder. En dan ga ik dus binnenkort jullie een DM sturen, de winnaars een DM sturen. En dat zijn er dus 3 in totaal die kunnen winnen.
Dus ja, zo kan je ook gratis feedbacks krijgen door gewoon letterlijk mee te doen. Dus nogmaals, drop even een like. Volg ons op Instagram, @teveelgevraagd. En stuur eventjes jouw Instagram-naam hier beneden in de reacties onder deze video. Dan de laatste manier om aan V-Bucks te komen in chapter 3... is een manier die we op dit moment niet kunnen doen. Maar in de loop van chapter 3 gaan we deze sowieso nog een keer terugzien. Het zijn namelijk community battles. We hebben aan het begin van 2021 dit ook gehad. Toen hadden we 18 teams, waarbij we 5000 man per 18 teams konden meedoen. En het team wat won, kreeg 800 V-Bucks per persoon die erin zit. Dus je hoeft alleen maar te winnen. En als je tweede wordt, krijg je 400 V-Bucks. En als je derde wordt, krijg je 200 V-Bucks. Wat je daarvoor moest doen, is je aansluiten bij zo'n team dus. En dan daily tasks doen. Dus je moest bijvoorbeeld kills maken. En de dag daarna moest je bijvoorbeeld in de top 25 van solo's komen. Dat soort dingetjes moest je doen. En als je dan in het beste team zat, dan kreeg je gewoon gratis 800 V-Bucks. En dat is natuurlijk heel erg lekker. Dit zijn de enige drie manieren zijn het eigenlijk. Naast dus de giveaway die wij gaan doen om aan gratis V-Bucks te komen. Onthoud wel, alle websites die je ziet online die zeggen dat je gratis V-Bucks kan krijgen. Geloof me, het is allemaal scam. Doe het niet. Letterlijk wat ik hier heb gezegd, dat kan. De rest is niet mogelijk. Dus ga er ook niet naar zoeken. Ik wil je daar echt even voor waarschuwen. Want je kan zomaar opgelicht worden. Of je account kan gehackt worden. Of je kan verbannen worden omdat je gaat glitchen. Doe dat niet. Dit is wat je nu kan doen. En verder ook helemaal niet in het aankomende chapter. Tenzij er misschien nog een maniertje bij komt waar ik nu nog niet vanaf weet. Maar op dit moment is dit het. Dus ga er maar vanuit. Dames en heren, dit waren alle dingen die ik te vertellen had in deze video. Nogmaals, als je mee wilt doen met de giveaway, zorg er dan voor dat je ons volgt op Instagram. Een like hebt gedropt op deze video. En je Instagram-naam hebt ingevuld in de beschrijving, wil ik zeggen. In de reacties. En dan maak je automatisch kans op 10 euro PaySafe-kaart. Waarmee je dus gratis. Daar kan je dus V-Bucks gratis mee halen, natuurlijk. Dames en heren, bedankt voor het kijken. Abonneer op de Veelgevraagd met dat belletje aan. Klik ook even op de video die zometeen nog eventjes in beeld komt. En dan zou ik zeggen, tot de volgende keer. En peace out. Doei!